Goedenavond, u kijkt naar Omroep Zeeland. Het nieuws in de regio op deze zondag de 2e juli. Het was een zwaar weekend voor meer dan 100 fietsers die meededen aan de Coast to Coast Challenge om geld in te zamelen voor de Nierstichting. In 24 uur zijn ze van Zoutkamp in Groningen naar Zoutelande gefietst. Een afstand van 500 kilometer. De meesten deden dat in estafettevorm, waaronder ook Omroep Zeeland-presentatrice Elsa van Herman. Het was heel leuk, maar het was ook verschrikkelijk. 500 kilometer en alleen maar tegenwind. Toch bleef ze doortrappen voor haar man. Eind dit jaar krijg ik een nieuwe nier als het goed is van mijn zus. Dus dat is allemaal zeer spannend natuurlijk. En nu kwam dit voorbij, die Coast to Coast. Dus ze zei van nou dat is toch wel een mooi iets om aandacht te vragen voor heel de nierproblematiek. Want die is groot. 1,7 miljoen Nederlanders kampen met chronische nierschade. Mede door overmatig zoutgebruik. 1 op de 10 Nederlanders heeft het. Het aantal mensen neemt toe met chronische nierschade. In 2040 wordt het doodsoorzaak nummer 5. Het is echt belangrijk dat Nederlanders weten dat dit een ziekte is die heel veel impact kan hebben. En dat het dus belangrijk is om gezond te eten met minder zout. In totaal is er bijna 120.000 euro opgehaald. En deze eerste editie smaakt naar meer. Maar eerst moeten de deelnemers even bijkomen van dit avontuur. Ik ben echt heel moe. Ik kan niet meer goed praten. Ik kan me niet meer goed bewegen. En ik moet heel nodig onder de douche. Er is een onderzoek gedaan dat er in Nederland 47% van de mensen vanaf 18 jaar gemeten zich eenzaam voelt of eenzaamheidsgevoelens ervaart. En in Middelburg ligt het gemiddelde hoger. Middelburg. Het lijkt zo'n gezellig stadje, maar er is dus veel eenzaamheid. Een proefproject samen met ondernemers moet verlichting bieden. Ondernemers kunnen een maatschappelijke rol op zich nemen door contact te maken met hun klanten en in gesprek te gaan. En wellicht dus op die manier dus eenzaamheid te kunnen ontdekken. Marcel van IJsden is zo'n Middelburgse ondernemer die meedoet aan het anti-eenzaamheidsproject. Je krijgt een aantal tools aangereikt. Hoe benader je mensen en hoe breng je het in het gesprek? En hoe breng je ze in contact met degene die dat doen? Als een klant eenzaam is, kan de ondernemer een folder geven van Zorgbelang Brabant-Zeeland. We hebben de ondernemers allemaal flyers uitgedeeld. En op de flyers staan contactgegevens die mensen kunnen benaderen. Zo'n 20 Middelburgse ondernemers doen mee aan het proefproject. Staat er ook het risico dat mensen zeggen, nee hoor, alsjeblieft, daar heb ik even geen zin in. Het bestaat altijd natuurlijk, ja. Maar het is niet heel zwaar hoor, hoe we het gaan brengen. Dat is ook heel duidelijk op de workshop aangegeven. Je moet het luchtig benaderen allemaal. Het zou een vraag in een quiz kunnen zijn. Wie is de laatste Zeeuwse deelnemer aan de Tour de France? Deze Marco Minnaert uit Wemeldingen is één van de 2 goede antwoorden. Want hij reed in 2018 samen met Antoine Tolhoek uit Ierseke nog de Tour. Tolhoek is nog prof, maar Minnaert is al een paar jaar gestopt. En zijn leven ziet er nu heel anders uit. Ja, dat bevalt gewoon goed. De tijd vliegt en het is ondertussen alweer 3,5 jaar geleden. Dus ja, ik weet ook eigenlijk niet meer beter. Minnaert was 6 jaar prof en deed 2 keer mee aan de Tour de France, waarin hij 40ste en 64ste werd in het eindklassement. Het hoogtepunt in zijn carrière. Ja, voor mij zeker. Dat zie ik wel echt als het hoogtepunt. En alles eromheen en vooral nu de Tour weer start, dan komen die herinneringen iedere dag weer terug. Het moment als je dan de finish op de Champs-Élysées passeert, ja, dat is echt een hoogtepunt. Nu verzorgt Minnaert samen met zijn vader Jan de dagelijkse bedrijfsvoering in het familiebedrijf. Minnaert ziet overeenkomsten met topsport. Van tevoren zeiden de mensen van ja, het bedrijfsleven is ook gewoon topsport. En dat is ook wel zo. Je bent er gewoon dag en nacht mee bezig. En dat kun je met wielrennen wel vergelijken. Minnaert volgt het wielrennen nog wel, maar minder dan vroeger. En voor de Tour tipt hij Tadej Pogačar als winnaar. Ja, ik denk dat dit parcours op zijn lijf is geschreven. Tot ziens. En dan gaat hij met vader Jan samen op de fiets de werkweek doornemen voor het familiebedrijf. Het was gisteren een natte start voor de fietsers die demonstreerden tegen de komst van nieuwe kerncentrales in Borselen. Deze keer geen spandoeken en boze gezichten, maar een fietstocht door de zak van Zuid-Beveland van zo'n 40 kilometer.
De fietstocht is met name om aandacht te vestigen op de vernietiging van een mooi cultuurlandschap wat hier is. Als dadelijk die centrales hier gebouwd gaan worden. Ik wil laten horen dat ik me zorgen maak en dat ik het spannend vind. En dat ik er tegen ben wat hier gaat gebeuren, als het zou gaan gebeuren. De demonstranten kenden elkaar niet en dat zorgde voor interessante gesprekken. Ik vind het zelf ook belangrijk om andere mensen te ontmoeten die er ook informatie over hebben. En om informatie te delen, want ik weet natuurlijk ook niet alle ins en outs op dit moment van het onderwerp. De fietstocht eindigde op de dijk bij de huidige kerncentrale in Borselen. En daar hielden verschillende sprekers toespraken en die pleiten voor een eerlijke energietransitie en die zich met name ook richt tegen kernenergie. We hopen dat de regering ervan af gaat zien en gaat investeren in bewezen groene technologieën, wind, zon en opslag en waterstof. Het bleef vandaag droog en het werd een dag met zonnige perioden, waarbij er in de loop van de middag nauwelijks meer sprake was van bewolking. Zoals bijvoorbeeld hier op deze foto in Wolvaartsdijk in de loop van de ochtend. En ook hier bij Zoutelanden was er sprake van stralende condities en aangenaam toeven op een bankje en genieten van het uitzicht. En dat alles bij een temperatuur van 20 graden, wel een vrij krachtige wind uit een westelijke richting. Vanavond en vannacht blijft het droog met minimumtemperaturen rond 15 graden. Morgen krijgen we ook vrij zonnig weer, maar wel enkele stapelwolken en af en toe een enkele bui of een buitje. De temperatuur ligt ook morgen rond 20 graden bij een matige tot vrij krachtige westelijke wind. De dagen daarna krijgen we met name op dinsdag te maken met enkele regen- en onweersbuien. En ook woensdag en donderdag blijft het niet helemaal droog. De temperatuur schommelt rond de 20 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor deze zondag. Fijne avond en graag tot morgen.